voordat de video begint wil ik jullie allemaal even bedanken voor de positieve reacties op de vorige video. Kijk, pauw, hij heeft zoveel weergave in zo'n korte tijd. Dus dank jullie wel daarvoor. Ben je nou nieuw, abonneer dan zeker eventjes. Het is helemaal gratis. En je zou mij er enorm blij mee maken. En misschien als je zelfs net nieuw bent en je reageert dat je nieuw bent en dat je geabonneerd hebt, dan geef ik je wel een hartje in de reacties. Abonneer zeker even en like de video. 3000 likes. Veel kijkplezier! Vorige keer in Henkie zijn leven. Abonneer! Ja, wacht, en dan het laatste sprongetje. Ja, woe! Wow, dat was niet de bedoeling. Oké. Abortmissie. Dag, boot! Oh, en de boot die verdwijnt ook. En ik ga waarschijnlijk dood. Tot ziens! Ja. Waar ben ik? Ah, oh, wat vies, mijn voeten. Ah, ik denk dat ik te hard in het water ben geland. Kijk eens, ik denk dat ik ben gevallen. Wacht, dit is de lege basis. Oh, dan weet ik al waar ik ben. Maar goed, kijk eens, wat moet ik nou doen? Hoe kom ik nou thuis? Weet je hoe ver ik van huis ben? En mijn boot is weg. Hallo mensen, kijk eens, leuk jullie. Daar is een plantje, ik zie helemaal niks. Leuk jullie kijken naar deze nieuwe video. Mijn naam is Henkie. En au, vandaag zijn we nog steeds hier bij het bootje. En de lege basis en de wijngaarden. Ik wil heel graag naar die wijngaarden toe, kijk eens. Heel graag. Maar ja, ik heb denk ik mijn lot een beetje al geaccepteerd dat ik voortaan gewoon hier woon. Ik heb aan jullie allemaal gevraagd om in de reacties achter te laten wat ik nou moet doen. En jullie hadden allemaal poepreacties. Dat is niet waar, jullie hadden allemaal best wel goede reacties. Dus mijn eerste doel was om deze ladder... Au, ladder! Au, waarom moest je dat nou doen? Ladder! Au, mijn hoofd! Aha, stomme ladder. Mijn doel is om hier weg te komen. Kijk, eens, jullie lieten allemaal goede reacties achter. En ik heb wel een heel goed idee, maar daar heb ik spulletjes voor nodig. En ik heb hier een boot, maar ik wil niet nog een boot maken. Want mijn vorige bootavontuur, dat ging helemaal fout. Dus laten we naar de wijngaarden gaan. Oh, dat klonk heel raar. De wijngaarden gaan. Laten we naar de wijngaarden gaan. Met de duik. Nee, oké, dan doe ik dat zo. Hopelijk zwemmen hier geen beestjes of zo, daar hou ik niet zo van. Maar goed, we gaan naar de wijngaard en dan gaan kijken voor materiaal. En dan kunnen we misschien wat leuks monteren. Kijk eens, dat is zo ontzettend leuk. Ah, nou, daar zijn we dan hoor. We zijn aangekomen bij de wijngaarden. Er liggen overal steentjes hier. Maar wat mooi dit. Oh, ik hou altijd van dit soort land. Kijk eens, dit vind ik echt prachtig. Ooit zal ik zelf een keertje een wijngaarden hebben en dan noem ik hem wijngaarden. Yeah. Nou, het is al donker aan het worden, kijkers. Maar we zijn er eindelijk. We zijn er. Ah, maar we moesten helemaal vanaf daar lopen. Ik kan net zo goed helemaal naar huis lopen nu. Maar wat mooi. Ik kan zwemmen. Kijk. Zwemmen. Yeah. Lekker verfrissend. Ah, er zijn nog meer wijngaardes hier. Oh, maar hier kan ik al wat materiaal halen. Ik zie daar al containers liggen. Daar haal ik meestal materiaal uit voor mijn voertuig. Uit containers en zo, uit troepen, vuilnisbakken en zo. Ah, ja, hier kan ik al wat mee. Kijk eens, maar hier nog wat dozen. Misschien dat ik nog wel van die deuren kan pakken. Wat metaal eruit en zo. Ah, hier verkeersborden is ook allemaal metaal. Ja, ja, dit kan ik, kijk eens. Laten we eerst maar even slapen. Kijk eens, wachten tot het ochtend is. Dan kan ik misschien... Kijk, de bel gaat al of de klok. Dan betekent dat het Henkie slaaptijd is. Laten we lekker gaan slapen. Wie weet kunnen we morgenmiddag. Ik zie hier al een lekker stoeltje waar ik wellicht... Nou, goedemorgen, kijkers. Ik weet niet wat dat voor geluid was, maar goedemorgen, kijkers. Het is vandaag tijd om lekker te monteren. En omdat we vorige aflevering stonden we helemaal in het thema van de politie. Toen dacht ik, hey, dat wil ik nog een keer doen. Dus daarom dacht ik, laat ik al het materiaal, hier bij elkaar halen. Misschien wat wijn ervan en wat blaadjes en zo. En dat kan ik allemaal in een helikopter stoppen. En dan kunnen we hier gewoon wegvliegen. Ik heb namelijk helemaal nog nooit een helikopter. Ik heb één keer heel kort een helikopter gemaakt. Maar dat was maar voor een heel klein avontuur. Want als die had meer gestolen dan gemaakt. Dus ja. Laten wij een helikoptertje maken en dan kunnen we weer naar huis, kijkers. Althans, het gaat waarschijnlijk eerst fout en we krijgen eerst weer een gek avontuur zoals gewoonlijk. En dan naar huis! Dus laten we beginnen met het bouwen van... een helikopter. Oké, kijkers, daar zijn we weer en we zijn begonnen aan het monteren van... Kijk, ik heb al de... Ja, hoe noem je het? De romp of zo? Geen idee. Het enige wat ik nu nog moet toevoegen... Uit mijn hoofd. Is het achterkantje hier. En misschien ook de propellers. Dat kan wel handig zijn, weet je. Anders snijgt hij misschien niet op gewoon. Dus ja, hij ziet er al echt prachtig uit. Denk ik. Ik heb de kleur denk ik iets te lichtblauw gemaakt. Maar ik twijfel of ik het witte nog misschien roze wil maken. Maar laten we hem eerst maar gewoon echt als politiekleurtje doen. Want ja, dat zou de politie vast leuk vinden als ik in zo'n ding vlieg. Oké, dus we hebben nu nog het kontje nodig. En de propellers en zo. Ja, dat gaat helemaal goed komen. Kijk eens, laten we wat meer troep uit de vuilnis pakken. Dat ding is desnoods gemaakt van troepen. Ah, mijn favoriete bloemetjes. Sesamnootpaalbloemetjes. Mijn favoriet! Oké, kijkers, zijn jullie er klaar voor? Sorry voor het bloemetjes. Hij is af. En jullie zijn versteld staan met hoe mooi die is geworden. Ik ga hem nog heel eventjes niet laten zien. Laat...
Hallo? Oh, ik liep er al tegenaan. Kijk, kijk eens. Hij is af. Kijk hoe prachtig die is geworden. Hij heeft een mooi kontje gekregen. Hij heeft mooie propellers gekregen. Hij heeft hier aan de voorkant... ik weet niet wat dit is, maar... Ik dacht, het is wel leuk, weet je? Misschien een zoeklicht of zo. Ja, we zeggen wel gewoon zoeklicht. Hij heeft een grote neus gekregen, net als Max. Nou, hoe prachtig is hij? Dit is toch helemaal leuk, kijk. Zie, we kunnen er ook even opklimmen om even het einde jullie te laten zien hoe en wat. Oh, dit is toch prachtig? Moet je zien? Hoe gaaf is dit, kijk eens. Auw. Laten we dan ook maar gelijk opstijgen. Hij ziet er van binnen, ziet hij eruit, ja, als een helikopter gewoon. Dus dat is hartstikke goed. En laten we opstijgen in 3, 2, 1. Oh. Oké, we zijn van de grond. We zijn van de grond. Kijk eens, daar gaan we. We stijgen langzaam op. We stijgen langzaam op. We stijgen langzaam op. We moeten op de goede hoogte zitten om te kunnen vliegen. We moeten op de goede hoogte zitten. Kijk, ik heb ook een Henkie Boost button gemaakt. Maar ik weet niet of het verstandig is om die in te drukken. Oh, die heb je ingedrukt. Oh, oh. Oké, rustig aan. Oh. Oké, stop. Ik heb al lang geen Henkie Boost button meer ingedrukt. Oké, nou. En zo ben je ineens terug in de stad, kijk eens. Zo ben je ineens terug in de stad. Ik gebruik heel even, denk ik, die boost button. En dan ben je gewoon weer spontaan terug in de stad. Oh mijn god, we vliegen veel te hoog. Ik wil lager vliegen. Lager vliegen. Oh, oké. Oh, kijk eens. Oh, wat is het ding prachtig. Oh, maar hij mag niks aanraken, want dan zijn we er los. Oh. Oh, dit is wel mooi, hoor. Moet ik wel zeggen. Het is wel echt een prachtig helikopter om in te vliegen. Maar ik mag niks aanraken, want dan gaat het helemaal fout. Oh mijn god, kijk eens. Hoe gaan we dit oplossen? Want als er is niet eens een probleem, wat moet oplossen. Oh, alles is... Ik zie ook niks. Help! Alles is donker. De ramen zijn helemaal zwart geworden. Hoe kan dat? Oké, kijk eens. We moeten hem even landen bij het politiebureau. Wat gebeurde er nou? Ik wil iets met het politiebureau zeggen wat niet eens klopt, want we zijn bij het vliegveld. En toen kreeg ik... Ik zie wel hele mooie wolken. Prachtige wolken die er niet zijn. Ah. Nou, waar is mijn helikopter heen? Waar, ik weet ook niet waar mijn politiebureaus zijn. Oh, kijk eens, hier is hij. Half. Oké, we moeten deze bewaren. Ik leg jou hier beneden neer. Blijf jij daar? Ik ga de rest halen, oké? Dan gaan we je daar opnieuw in elkaar zetten. Jemige, ik mis allemaal onderdelen. Moet ik nou allemaal onderdelen zoeken? Kijk, hier heb ik een deur gevonden. Nou, deur, blijf hier. Ik ga de rest halen, oké? Waar kan ik de rest vinden? Oh, daar, ik zie hem al. Jemige, crash ik nou ook gewoon gelijk? Ah. Oh. Alles ging ook ineens fout en ontplofte en zo. Nou, nemen we deze weer mee terug en dan kunnen we weer verder bouwen. Althans, verder bouwen. We moeten hem weer helemaal opnieuw bouwen, kijkers. Oh, mijn helikoptertje. Mijn prachtige helikoptertje. Mijn zoeklicht zit er nog op. Oké, kijkers. Ik heb ze weer gerepareerd. Ik heb hem weer gerepareerd. En ja, ik heb hem iets mooier gemaakt. Ik dacht, dit is wel een tip voor de politie. Maak je helikopters voor... Ja, voortaan roze. Gewoon roze. Moet je zien hoe prachtig dit is? Dit is toch zoveel mooier dan dat stomme wit? Waarom zou ik nou wit? Kijk, dat blauwe moet wel, want dat is gewoon, ja... Deze hele kleur, wat een boef. Tot een angst bedwingt in zijn voertuig. Snap je? Dus vandaar dat wij een blauw houden, maar hij moet wel roze zijn. En de ramen die zijn nog steeds donker, dus ik zie nog steeds helemaal niks. We kunnen in ieder geval alweer opstijgen. En dan deze keer met de roze versie van de helikopter. Dat is zoveel mooier. En dan hebben we ook nog een Henkie Boost button die we natuurlijk kunnen gebruiken. 3, 2, 1. Oh! Kijk hoe snel dit gaat. Oké, kijk eens. We gaan landen op de Maze Bank. Dat is altijd een iets wat ik moet doen. Een test die ik van mezelf moet doen als ik in iets vlieg. Want ik heb al inmiddels in zoveel dingen gevlogen. Maar dan moet hij wel remmen. Dan moet hij wel remmen. Ja, goed zo. Goed zo. Oké. Dan gaan we nu landen hier. Dan gaan we eerst landen. Dat is altijd een test van Henkie op zijn testmobiele. Kijk, en met een helikopter kan je alles zoveel makkelijker besturen. Dus eigenlijk is dit een veel te makkelijke test, hè, kijk eens. Met de politiehelikopter hierop landen. Oh, oh, oh. Oh, nee. Oh, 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 oh. Oh, en we staan. Dat ging nog bijna fout. Snel uitstappen. Oh, dat ging nog bijna fout, kijkers. Dat ging nog bijna fout. Kijk eens, weet je wat leuk is? Ik heb hier toen een keer een avontuur gehad, zodat ik van mijn superschoenen had ik aan. Oh, pas op! Oh, oh, oké. Oké, ik heb mijn superschoenen aangetrokken, want stel ik val of zo, dan heb ik misschien niet meer kans om zonder pijn op de grond terecht te komen, weten jullie. Maar het is zo'n prachtig ding, hè? Het geluid dat hij ook maakt ervan, vind ik zo fijn om te horen. Moet jullie horen. Bob, land erop, Henkie. Nee, je gaat veel te ver, Henkie. Op dat kleine dingetje, op dat kleine landje. Henkie! Oh, oh, oh. Oké, dit wordt de landing, dit wordt de landing. Let op. Bob, hier. Daarom ben ik Henkie superheld in superschoenen. Maar hoe kom ik naar boven? Hoe kom ik nou... Oh, nee, meen je dat? Nou, ik heb superschoenen, maar zo hoog kan ik niet springen, hoor. Oké, kijk eens. Dit wordt mijn meest briljante idee ooit. Hoe ik, Henkie Jotem III, daar naar boven kom, gaan jullie nooit verwachten.
Ja, zo, de deur genomen hoor. Nou kijk eens, laten we maar weer verder vliegen ermee. Wat een briljante uitvinding van mij dit. Let op, 3, 2, 1. Oh, wow! Zo is echt een manier hoe een helikopter opstijgt. Dit is de enige echte manier hoe een Henkie Jotum de derde helikopter op kan stijgen. Oh mijn god, wat gaat het snel. Oh, wat gaat het ongelooflijk snel. Oké. Henkie, Henkie, je kan dit. Henkie, je kan dit. Oh, gewoon voorzichtig. Langs alles, niks raken, niks raken. Auw! Helikopter! Helikopter, nee! Helikopter, waarom doe je dat? Auw, vuur! Auw, heet! Nee! Niet weer! En nu staat hij ook nog eens in de fik. Stom, stom. Hier, stom vuur, ik ben vuurbestendig. Henkie is vuurbestendig, hoor je dat? Ik heb vaak in de fik gestaan. Vuur, ik beveel je nu om uit te gaan. Wow! Dat werkte. Nou, kijk, dus dan moet ik hem meer opnieuw monteren. Want ik wil nog één goede test doen. Ik heb namelijk nog een hele leuke test die ik kan doen. Dus laten we mijn spulletjes erbij pakken. Ik moet ook nog naar huis. Namelijk ook, huis is dan wel heel dicht in de buurt hier, hoor. Oké, misschien dat als ik hem hier bij dit randje monteer, dat ik dan een soort aanloop kan nemen. En dan hier gewoon weg kan vliegen. Ja, dat is een goeie, hè. Dat is een goeie. Dat gaat hier goed. Oh, jullie dachten allemaal dat het typisch iets voor Henkie was om te vallen, hè? Dat het grappig was voor het filmpje dat Henkie zou vallen. Dat als hij de grond raakte, dat hij zou schreeuwen. En dan midden in zijn schreeuw het geknipt zou worden naar het volgende shot. Maar Henkie weet beter dan dat. Henkie weet daar... Ja, Oké, kijk eens. Ik heb hem weer wit gemaakt. Ik dacht, dat is misschien wel weer leuk als ik hem gewoon weer wit maak. Dus laten we de tactiek doen die Henkie net zei. Dan wil ik nog één laatste test doen. Nog één allerlaatste test wil ik doen. En daar gaan we. Stijgen eerst op. We stijgen eerst op. Hoppakee. En opstijgen. Goed zo. Goed zo. En dan de laatste test die Henkie Jotum de derde wil doen. Kijk eens. Is omkeren. En dan nu is de test aan Henkie om te zien hoe hoog komt deze helikopter. En welke valt sneller naar de grond. Henkie met parachute of helikopter zonder parachute. Oké, kijk eens. We zijn aangekomen op onze hoogte. We zijn aangekomen op onze hoogte. De helikopter kan niet veel hoger dan dit, want dan doet hij het niet meer goed. Dus laten we kijken welke sneller beneden is. Henkie met parachute. Of helikopter zonder parachute in 3, 2, 1. Kom op, Henkie. Kom op, Henkie. Oh, ik ben veel sneller dan helikopter. Oh, maar althans. Oh, nee. Helikopter. Oké, helikopter, ik blijf bij je. Ik blijf bij je. Oh, mijn god, hij is snel. Hij is snel, maar hij is niet zo snel als Henkie. Hij is... Oh, hij is sneller dan Henkie. Nee. Ik ben sneller dan helikopter. Nee, hoe ben jij zo snel? Wat? Hoe kan dat? Hij is veel sneller. Hij is veel sneller dan dat ik ben. Nee, daar gaat hij. Oh, nee. Wat is hij snel? Ik denk, ik kan hem wel inhalen. Oh, nee. Oh, kijk eens, mijn... Ja, en dat was de explosie. Oh, nee. Waar is hij dan? Waar is het lijk? Waar is het lijk? Zal ik even kijken? Ja, daar ligt hij. Daar ligt hij. Oké, parachute openen. We hebben een groene lege parachute. Kijk eens. Dat hebben we geleerd. Dat hebben wij geleerd in het leger om die te gebruiken. Oh, kijk eens. Wat moet ik nou doen? Wat moet ik nou doen? Auw! Ah! Ah! Ah, gebouw. Oh nee, dan ben ik nou hier geland. Oké, kijk eens. Ik heb gelukkig nog een parachute bij me. Dus dit gaat goed komen. Komt-ie. Ik heb er nog één. Ik heb nog een parachute. Ja! Goed zo, Henkie. Lekker. Nog een parachute. Auw, auw, auw. Oh, kijk eens. We hebben in ieder geval de test kunnen doen. Wow! Ik was vergeten dat ik mijn superschoenen aan had. Nee! Het werkt in ieder geval wel, maar de helikopter die was 10 miljoen keer sneller dan het ik ben. En hoe kom ik nou thuis? Hoe ik nu thuis gekomen is voor jullie een mysterie en voor mij een weet. Maar ik ga eerst lekker taco's eten bij Taco Bom, de Taste Explosion. Boom. Ik verwacht een explosie. Nou, we gaan deze keer niet Henkie boostpunten gebruiken, maar we gaan gewoon lekker relaxed even mee vliegen. Oh, oppassen. Ik raak alsnog het gebouw na. Laten we er alsnog even lekker relaxed mee vliegen, kijkers. Ik vind hem wel echt prachtig zo. Ik vond hem roze wel mooier, maar ja, jullie willen hem natuurlijk ook gewoon zien zoals hij hoort. En dat respecteer ik. Dus nu moeten we er eigenlijk nog een leuk plekje voor te bedenken thuis. Waar we hem kunnen plaatsen. Misschien kunnen we hem wel ergens in de tuin plaatsen, want we wonen hier natuurlijk. We zijn er nu. Even afremmen. Oké, moeten we misschien... Ja, op het dak kan ook alweer. Misschien in mijn achtertuin. Ja! Zou ik hem gewoon eens in mijn achtertuin wat je op John Peters bedje proberen te plaatsen? Oké, laat ik hem daar proberen te plaatsen. Gewoon plaatsen. Oh, oh! Oh, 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 oh. Nee. Oh. De propellers zijn eraf en ik sta schuin. Oh, nu moet ik er ook nog uitklimmen. Ah, zo, nou, mijn deur die was eruit, dus ik hoefde letterlijk gewoon mijn riem los te doen en toen viel ik. Oh, nou, hij is wel mooi geplaatst, moet ik wel zeggen. Waarom crash ik ook alleen maar? Ik crash altijd met alles wat ik doe. Nou, kijk eens, weet je, ik laat hem lekker staan hier. Hij staat vast nog wel veilig. Ik denk dat er niks met hem kan gebeuren. Althans, misschien naast het feit dat hij olie lekt en zo, maar nee, joh. Er kan vast helemaal niks gebeuren met dat... Helikopter. Helikopter. Muis, nee! In de tuin! Nee! Oh, help! Ah,
joh, het was toch maar John Peters' plekje. Niks aan de hand. Nou, kijk eens. Zo heb je een helikopter en zo heb je een krant. Doe mij maar de krant, hoor. Kan je papieren vliegtuigjes van maken. Maar goed, kijkers, dank jullie wel voor het kijken naar deze video. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Abonneer allemaal zeker eventjes, want we gaan voor de... Weet ik veel abonnees. Maar like ook even. 2000 likes, misschien 3000. En laat weten wat jij wil in de volgende aflevering. Wat voor monteur-deur aflevering jij wil hebben. Bedankt voor het kijken. Spreek jullie later. Glaasje water, telt tot 4. Flesje bier. Doei! Yeah.